vind het prachtig dat Jim er alle hier binnen. Want Joet is het feest. Want Joet sturen we mijn derde cd de verhaal in. Het gebeurt wel eens dat als ik ergens speel, dan maai ik een Jiddisch cadeau wezen of een cadeau voor de jubilaris of wat ik maar. Dan hieren ze mij in en dan voel ik mij altijd heel speciaal, want dan ben ik het cadeautje. Maar Joet ben Jim mijn cadeautje. De maaiwerkers on een cd. Allereerst wat nemen Dirk. Dirk is de opnametechnicus en Dirk zei vaak, het komt goed. En het kan echt goed. Heel fijn. En dan gaan we naar de muzikanten. Daar hebben we Wil van Ekeren. Wil jij even gaan staan? Ja. Dit is de man van de arrangementen, synthesizer en de blokfluit. En ja, dan hebben we Jan Bartlema. Die speelt gitaar op een cd en het gitaararrangement maken. Dan hebben we Lammert van der Leij die het piano speelt. En Lammert die is daarachter. Lammert heeft Joet een dubbelrol, want hij is Joet echt de geluidstechnicus. Super Lammert. En we hebben Lars Mulder die het piano speelt op de cd. Ja. En tot besluit mijn goeie vriend Rob Valtin of Dujardin. En speciaal welkom wil ik hieten aan Wieke. Wieke heeft het cd-boekje maken. En de foto's van de cd, die binnenmaken toch Wil. Albert en Mijntje, die binnen hier aan het filmpje. Die hebben ik van tevoren al wat filmpjes maken. Daarom zeggen we nou naar het lied Jean en Nij lied. Want Grut is de Heer. Grut is de Heer, dit wij vreesje en preesje. Bierde en loft komen vast uit zijn hand. Skint me en krijgt binnen beide zijn zelfskip. Wild is de zee en tevreden het land. Jean en hij liet alle landen, prijs je zijn namen, want Grut is de Heer. Ik zal allereerst wat vertellen over Adse Bos. Mijn grote schreeuwvreun doet er in het Jereveen kwam te wenjen. Het er hem tallijn op het dichtje en oerzetten. Ja, en daarin water Osa stiepen en stimuleren, ontruinen, trots zijn zweger Bernard Smilde. Zo'n 1989 wen ze in het Jereveen, daarvoor in Hilversum. En hij groeide op tegen bij Achlem, Ierslem, Born. En ik ben opgegroeid in Kimse. 15 mei 2009 zal ik nooit vergeten. Dat was een bijzondere dag, want op die dag trof ik Adse Bos voor het eerst. Ik zag een oerzetting jongen, een oerzetting die hij maakte hier. En we gingen dadelijk al in de gaten. Dit is meer als slecht wij. Wij, hier elkaar voelen. In het schreeuwen, in het de dingen onvullen, in het, taalgevoel en manier van dichtjen. Wien we nog dwaanden, maar het oorzetwerk voor het nieuwe liedboek. Want daar weer zo vol passie mee aan de gang. Wij zullen nou een van de lieden uit mijn programma, de Alpha en de Beta, van je spelen. Als ik altijd eenzaam wezen was, er niemand is om zorgen mij te delen. Ik joos al
joegje in een heer. Ik zil, och God, wat sis ik grote dingen. Jo witte van mijn wessen witte ringen. De bjemmen bloeiden, maar ik zong net meer. De bjemmen bloeiden, maar ik zong net meer. Jan Bartelmakamer begint 2018 bij en hij had een heel soort muzikale inbreng, jong. Bij zongen liefst van de toverlieden het er begeleiding verzwargen en dan zit er wel eens piano bij en andere dingen. Maar de gitaar is echt een grote basis in de cd. En dit staat dus net op een cd. Maar dit is uit Jan zijn eigen repertoire. En dan kun je hem even beluisteren hoe alsiedig gitarist Jan Bartelma is. We beginnen terug en dat is weer een clip. Neem mij zat ik bin. Mag ik jou uitnodigen, Wil, om even naar voren te komen? En Wil krijgt 3 minuten en ik hou het bij. Ik zat vanmiddag op 2 minuten 41, dus je hebt 19 seconden om te applaudisseren. Direct al, toen ik met synthesizers begon te werken, stelde ik mij tot doel mijn orkestwerken zo natuurlijk en realistisch mogelijk te maken, opdat een buitenstaander niet zou horen dat alles uit een doosje komt. Kan een drummer mijn partijen redelijkerwijs spelen of heeft hij daarvoor 3 armen nodig? Zouden echte koperblazers genoeg gelegenheid hebben om adem te halen wanneer ze mijn partijen spelen? Als saxofonisten ook dwarsfluit spelen, bijvoorbeeld in een big band, hebben ze dan genoeg gelegenheid om onderweg van instrument te wisselen, enzovoort, enzovoort. De projecten van Grietje, met haar 3e album Sjong en Nijlied als voorlopig hoogtepunt, zijn voor mij gelegenheden bij uitstek om die doelstelling in praktijk te brengen. Daar ben ik Grietje erg dankbaar voor. Ik wens u vele uren luisterplezier en inspiratie toe bij deze prachtige ode aan Atze Bos,
die recht uit de harten van alle betrokkenen kwam. Dank u wel. En het is binnen de tijd. Goed zo. Van de Skwatter-tjerke. Dat wie, ik neem het samen even, de tjerke van Atse. Het Atse Oosanaai bij Verboen wie. En wij vonden het mooi en op zijn plak om daar de foto's van het cd-boekje te maken. Ik liet je nou gewoon wat foto's daarvan zien. Ja. En zo staan ze ook in een cd. Net alle of in het boekje. Maar de meeste wel deze. Maar die klapper, die vind ik heel bijzonder. Achter die klapper is de vorm van een het, van een hart. Genoeg zijn. In de schutte van hem. En zei je en west heen gist zal ik tij moedje en sis je ben ik. Nou, waar krijgt nou zijn eerste exemplaar? Ik zou hem graag jou willen aan Janke Veenstra, zijn omke Sisser. Werd er een heel soort mij te krijgen hier. Werd er, nauw contact met hier. Maar die zit krijgt in Nieuw-Zeeland bij haar zoon Jelmer. Nou, verder voort kent ik haast net. Dus dat redden we net op. Maar dochter Nienke, die het echt een soort maar atse hier, die is hier wel. En ik jou het hierbij aan Nienke Veenstra. Nienke. En ja, Omke had weer inderdaad voor mij, nou ik word ik al hartst emotioneel van, als een soort baken. Dus ik mailde altijd mijn Omke had een mooi fokje en dan joeg Omke had mij wat tips voor mijn Frieske schreeuwen. En ik weet je nou al dan zien hier net meer in Friesland, ik weet je nou in Haarlem. En Omke had het echt heel goed bijdroeg en eigenlijk om in met van de Frieske taal. En ik ben nu in Frieske vreun in de Randstad een boekenclub begonnen, dat wij in Fries lezen. Dus ik zwaar je boet in Friesland voor de promotie van het Fries. En dat zie ik in namen van Omke. Mooi. Ik kom Tayo. Hier ik kom Tayo, lid muziekend het opneem. Leef je van een kust die ik voel in jou. En Heer, ik weet nou goed, de zwakken zijn het kweer in mij. Willen jou verjaar, door de kracht van jouw liefde. Houd me vast, laat jouw liefde streamen. Houd me vast, breng me bij jouw hart. Wil, Jan, Rob, Lammert, alle muzikanten even erbij voor het slotlied.
Muzikanten, muzici. Tegen tank. Koffie, noffelijk met elkaar praten. En de cd is te koop. Nou, dit wie het beste, mensen.